Perschef Kees Jansma schuift de microfoon naar het grote voetbalicoon. Spanning en sensatie hangt in de zaal. Wie stelt de eerste vraag aan Louis van Gaal? Een vriend van de pers stelt een domme vraag. Ergernis en onbegrip liggen op mijn gezicht. Ik zie de plaatsvervangende schaamte bij mijn zogenaamde arrogante blik. En eigenlijk huil ik bijna elke dag. Altijd is er iets dat mij wel raakt. Als ik God zou zijn, dan zou ik alles winnen. Maar ik ben God niet. Ik ben Louis van Gaal. Ben een generaal op en buiten het veld. Met deze strategie houd ik mijn spelers uit de wind. Johan Derksen en gij kunnen praten als Bruggemans. Ik ga toch mijn eigen gang. Mijn kinderen spreken me aan met u. Het toont respect voor de medemens. Ik kies voor democratisch leiderschap, maar uiteindelijk beslist Louis van Gaal. Eigenlijk huil ik bijna elke dag. Altijd is er iets dat mij wel raakt. Als ik God zou zijn, dan zou ik alles winnen. Maar ik ben God niet. Ik ben Louis van Gaal. Ben ik nu degene die zo slim is? Of ben jij nou zo dom? Ik heb in 6 jaar bij Ajax meer bereikt dan Barcelona in 100 jaar. En ik ben wie ik ben, zelfverzekerd, arrogant, eerlijk, vernieuwend en dominant. Het is uniek dat iemand die nog leeft een autobiografie schrijft. Eigenlijk huil ik bijna elke dag. Altijd is er iets dat mij wel raakt. Als ik God zou zijn, dan zou ik alles winnen. Maar ik ben God niet. Ik ben Louis van Gaal. Was weer eens van mijn vrouwen aan het drank. Zat werkloos thuis en werd tot overmaat van ramp in de boeien geslagen voor het stelen van ons rosbief. Was ik opeens Korbach, de drankverslaafde winkeldief. Daar liep ik Fritsie verloederd in Leeuwarden. Jongen, het leven was er niet meer te harden. Een nooit bejubelde trainer en nu zwaar verwaarloosd. Ik was een zwervende alcoholist en bijna dakloos. Nooit ontkwam ik aan de roep van de papegaaiensoep. Nooit ontkwam ik aan de roep van de papegaaiensoep.
vriend uit Leeuwarden zei, Frits, zo kan het niet meer. Hij gaf me eten en drinken, zette me op het rechte spoor. Zorgde dat ik een leuk flatje kreeg. Maar toen ging ik er met zijn vrouw vandoor. Ja, ik maak harde grappen en ik ga vaak vreemd. Ik heb altijd een sigaar in mijn hoofd. Niet zo vreemd dus dat ik keelkanker heb. Magere Hein is nabij, maar ik wil nog niet dood. Nooit ontkwam ik aan de roep van de papegaaiensoep. Nooit ontkwam ik aan de roep van de papegaaiensoep. Nooit ontkwam ik aan de roep van de papegaaiensoep. Nog niet zo lang geleden was ik de trainer die kleine clubs naar het hoogste niveau bracht. Was een echte teambuilder, was niet kapot te krijgen. Ging door tot diep in de nacht. 'S Morgens was ik weer als eerste in het stadion, met een sigaar in de mondhoek, nog beneveld door de alcohol. Ach, de hele voetbalwereld is met drank doordrenkt. Al ben ik de enige die dat hardop en eerlijk zegt. Nooit ontkwam ik aan de roep van de papegaaiensoep. Nooit ontkwam ik aan de roep van de papegaaiensoep. Nooit ontkwam ik aan de roep van de papegaaiensoep. Nooit ontkwam ik aan de roep van de papegaaiensoep. Als voetballer kende Abel Enstra niet zijn gelijke. Iedere voetbalclub in Europa wilde Abe inlijven. AC en Inter Milaan en Fiorentina kwamen met de meest lucratieve aanbiedingen voor Abe. Maar Abe wilde zekerheid. Wie kon hem garanderen dat de Italianen het geld ook echt zouden betalen? Bij de gemeente Heerenveen had hij een vaste baan. Ja, Abe leidde een goed en zorgeloos bestaan. Hij had een grote legende kunnen zijn in Italië. Volle stadion zouden zingen. Abe, Abe. Toulouse, Olympique, Marseille, Racing Club de Paris. Ze wilden allemaal Abe kopen, maar die zei steeds nee. Niem stuurde een blanco cheque. Abe streek eens langs zijn kin, want op een briefje stond: vul zelf die cheque maar in. Toen zei zijn vrouw: Abe jongen, vraag maar 1 miljoen. Maar
Abe zei, ben je gek? Stel je voor dat ze doen. Als je jezelf verkoopt, kan een club met je doen wat ze wil. Ik wil geen slaaf zijn, daarin heb ik geen zin. Hij had een legende kunnen zijn, in Frankrijk en Italië. Volle stadion zouden zingen. Abe, Abe. Hij had een legende kunnen zijn, in Frankrijk en Italië. Volle stadion zouden zingen. Abe, Abe. In 55 gebeurde er een wonder. Abe verliet Heerenveen. Hij ging voortaan voetballen voor Sportclub Enschede. Het was het begin van het betaalde voetbal in Nederland. Abe was al 34 en al te oud voor het buitenland. De tijd van de blanco checks was al lang voorbij. Maar Abe Lenstra zei, nee hoor, ik heb geen enkele spijt. Al is het wel zo en dat klinkt misschien wel gek, dat Italië later onze vaste vakantiebestemming werd. Hij had een legende kunnen zijn, in Frankrijk en Italië. Volle stadion zouden zingen. Abe, Abe. Hij had een legende kunnen zijn, in Frankrijk en Italië. Volle stadion zouden zingen.